Evert Veenstra en Simon van den Berg verzamelje oude foto's van Halm en maken je filmpjes van. Hierin laten ze zien hoe Halm er jettiert uitzag en hoe het er nou uitziet. Deel 24 wordt in december publiceren op Facebook en YouTube onder de naam Halm toen en nu. Mijn fascinatie is eigenlijk, wij hebben hier in het dorp een dorpshistoricus, Jaap Meijsma. En Jaap die maakte vroeger altijd dia-sessies in het dorp. En als jonkje zijnde wie ik er altijd bij. En dat had mij gefascineerd. En die fascinatie die is eigenlijk altijd bleven. Ik ga eigenlijk altijd al wat oude foto's van het dorp bewaren. Maar doordat ik eigenlijk een beetje andere dingen in het dorp die is zoals vogelwacht, toneelvereniging en feestcommissie en die dingen, is dat altijd een beetje in het slap bleven. Maar nu ik wat meer rust krijg, ben ik weer begonnen met filmpjes te maken van die foto's die ik nu al hier heb. En dat publiceer ik op een gegeven moment op Facebook. En dat die ik eigenlijk alleen maar om zo vol mogelijk mensen te bereiken. En dat slaagt het aardig. De reacties van de mensen zijn heel leuk. En dat zet u eigenlijk ook om er meer van te maken. Ik zag die filmpjes van Evert en ik dacht, ik heb echt een heleboel van dat spul, want ik heb een heleboel Super 8 filmpjes maken. En dat is meer dan 50 jaar lang. Dus die ben op het ogenblik het wel, dat is een hot item. En omdat Evert mijn buurman is een stap even over de dik heen en dan heb je heel gauw contact met elkaar. Ik maak je de contacten met mensen waar we heen gaan. Maar ja, dat lijkt nog een beetje op zijn rij, omdat de corona onze patent speelt. De man ben financieel geholpen om deze hobby te ondersteunen. De inkomsten van het oud papier, dat stroomt weer om in het dorp. En daar profiteren wij ook van. Die jongens, dat is Wiebe Terpstra en Fred Jansen, die doen enorm werk om dit voor elkaar te krijgen. En zodoende hebben wij een beamer van hun kregen. En zij stimuleren zich nog mijn patiënten om de opslag van de foto's al hier te bekostigen in de cloud. Dat heeft zij dit jaar dienen en hopen dat wij volgend jaar u zelf bij bedrukken kunnen.